De stoere man van Hoenekop en Strawelte. De lang op praat en eindelijk is er wat. Een clipje aan primeuren in dit programma. Ik moet even wat bierflessen hierbij, Helly. Stroekels Is kraat er haast leeg in Miel of net? Nou ja, die man van Jette die slaan er aardig God in, zeg maar. Oh, die soep alles erop. Paul, hoe is jongen? Ja, best. Jongen, Harrit. Ja, de tweede keer dat we hier binnen. Ja, dat gaat maar goed, hè? Dat gaat me heel goed, ja. Jongens, hoe wie de keerwerking met de Hoenekop? Ja, dat tot nu toe wel goed. Je met de studio in West, alles is klaar? Ja. Ja, we hadden een cd'tje opgenomen en die is onderweg naar de drukkerij. Dus, en die zijn we aan het presenteren in juni op een roedeldij. Ja. Dus dan komen de man even del en dan doen we misschien met beide bands even 3 nummers om de nieuwe nummers even te brengen, zeg maar. Ja. Hoe dat ging het schreeuwen van die nummers? Elke in de studio in oefenen, hoe maakt dat zien? Eigenlijk is daar wel een beetje wel in kan en kruk. De tekst die gaan Fappen en Emiel wat ontschreeuwen west. Emiel hier al een stuk leer, Fappen hier wel wat ideeën. Muzikaal als jongen ik, Emiel ook al wat muziek klaar lezen. En daar ben we mij ook aan wat mee bezig geweest, ben we aan het sleutelen geweest. En ja, dat is die ik samen klaar eigenlijk. Ja. Geweldig nog. Gevoelsmiddag past het wel, hè? Hoenekop en Strawelte. Dat past. Ik nou weg. Maar toch een pilsje van die haan, jongen. Misschien dat minuutspraak wat beter wordt. Net best. Maar, Hart. Ik vind het ideaal. Ik vind het echt super. En ik denk dat we longslaap bij de meesten. Ja, ik ben benieuwd. We gaan met ons live optredens doen. Dat kan wel eens druk worden, denk ik. Ik denk het. Ik ken er ook wel van u dat het druk wordt. Ik hoop het al. Ja, dat komt wel goed, toch? Ik denk het wel. Een aanprimerken van die trouwens. De locatie van het Hoenekop Festival is echt bekend. Vrienden hier in Dokkum, wij zien dit hier hoor. Wie gaat dit hier WTC Expo Leeuwarden? Serieus? Serieus? Ja, sterren weer. Ja? Ja. Wel, man. Ja, sterrenbaan. Voor die grote hal? Ja, nou, nevens mij haast denk ik iets halen. Nou ja, dan krijg je ook een gordijn tussen heen. Maar, Zo is die in de kantine maar nee, ja, een grote hal, ja. ja, fantastisch. Wanneer je zult plak vinden? Dat is 12 oktober. 12 oktober, Strawelte, Hoenekop in het WTC Expo hier in Leeuwarden. Absoluut. Doe wist wel wat went met water en dat soort festivals, maar Dit begint er op de lik in, hè? dat ik nog eens een keer volreiken, dan het waterpubliek daar wat komt, dan ben je wel mooi aan het. En daarna ben je snel naar de reunie. Ja. Hoeveel man ken je hem? Wol je hem ha? Ja, Volle bak. wie kennen er wel een stuk wat 10.000 gehad. Dus, Dat is wel een stuntwezen, hè? dat is hoe het mooiste. Ja. Maar we zien wel vol dat erop komt daar. En dat, maar dan komt zij wel goed, ja. Mooi jongen. Goed, zullen wij even de clip primeur of niet? Ja. Nou, doe dat maar even. Ja, kom maar even mee jongens. Dan gaan we weer even naar de televisie daar. Dan moet ik Adriaan even vragen. Kun je die televisie nou even goed zetten? Jawel. Mooi. Kom maar even mee, want dat zijn al je knopjes. Van de meeste thuis, maar we draaien ook op de radio. Dus je krijgt een absolute primeur van Strawelte en de Hoenekop. Nou laat je een afstandsbediening. Adriaan, help me jongen, want er moet me even helpen voor de techniek. Zo, Adriaan die, is de man van de techniek in ieder geval. Zo, dan zetten we hem daarop. En dan krijgen we wat te zien. En hopelijk ik wat te jaren. Ja, dan ben je er al. Zet hem maar gewoon draaien, Paul. Ja, gewoon draai dat ding. Spannend. Hast je hem al, jongen? Ik ga maar jongen. Los maar. Nou, gang. Jou even loot, jongens. Jou even loot. Dan druk ik op een knopje. Strawelte en Hoenekop! Waar kan ik nou nog vertrouwen? Waar kan ik nou nog vertrouwen? Waar sluit ik je Maar nog waar verbonden? sluit ik jou nog een verbond? Ken er eens Ik maar ken twa Hij is met te bedenken. waar bedenken. Mijn herder en mijn wederhond. En mijn wetterhond. Bijke Bijke kwispelt dat ik kwispelt wat ik thuis thuis kom. Wie mijn herder Wie hak mijn bescherming voor. Had je scherming van? Waar kan ik nou Waar nog vertrouwen? kan ik nou nog vertrouwen? Mijn herder en mijn wederhond. Wetterhond. Alles zie ik op een regel. Een baan, een auto, eigen huis. Hier is de roos van mijn leven. Maar die heer ik alles dat ik wil. Maar van de baas mocht ik naar het UWP. En toen had de bank mijn huis verkocht. Je bang, je hield en je hoes meer. Toen kreeg ze toen ik al gauw die nood. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Bij waar sluit ik je nog verbonden? Ken er eens maar wat betekent. Mijn herder en die wetterhond. Buiten kwispelt wat ik dus
op die namen. De wennest ik samen bij een oor. Ik kie naar mijn beste maat om Rita. Maar daar is mijn picanto voor de door. Het warpie al heel lang op een hechte. Toch ik het al die tijd net zoen. Nou lees ik in de televisie door. Mijn herder en mijn wateron. Wat rij ik nou er? Wat kan ik nou nog vertrouwen? Mijn was moet ik nou nog verboden? Keer een rijksmaat van me tegen. Mijn herder en mijn wateron. Buiten het wistpel wat ik thuis kom. Die mijn herder raakt bescherming voor. Wat kan ik nou nog vertrouwen? Mijn herder en mijn wateron. Mijn herder en mijn wateron. Wat kan ik nou nog vertrouwen? Maar waar sluit ik je nog verbonden? Kinderreis maar wat betekenen. Mijn herder en mijn waterhoen. Maar ik wist wel dat ik thuis stond. In mijn herder raakt bescherming voor. Wat kan ik nou nog vertrouwen? Mijn herder en mijn waterhoen. Wat ben je nou weer? Wat kan ik nou nog vertrouwen? Zit ik je nog verboden? Zit ik je nog verboden? Kinderreis maar wat betekenen. Mijn herder en mijn waterhoen. Ik wist wel dat ik thuis kom. In mijn herder raakt bescherming voor. Halleluja. Wat kan ik nou nog vertrouwen? Mijn herder en mijn waterhoen. Mijn herder en mijn waterhoen. Gospel, Dixie, gospel, Dixelburg! Strawelte en Hoenekop live op de radio. Ik vond hem fantastisch. Ja, leuk net. Ja, dit is geweldig. Klaas Lanten. Ja, nee, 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 Bruut. Klaas, ja. Dat is de dialect. Hij nou dat uit. Emiel. Ik weet maar die woord. Lekker bezig, joh. Bedronken of zo. Nee, dat mag nog. Oh, nou, Ik vond het fantastisch. nou, dankjewel. Ik ga nog even met die de boet, man. Je man wat leuks, hè? Ja, we hadden wat leuks, hè? Ja, mooie auto. Ja. Je kan meestal winnen, hè? Mooi wijntje. Ja, geweldig. Ja. Ja, fantastisch, jongens. Complimenten. En is hij nou op YouTube te zien? Oh, de goede is al. Waar? Gewoon op Strawelte Hoenekop. Hoe moet ze even... Nou, ja, je moet een googlen of zo, denk ik. Of altijd een hoenkop, waterhoen of zo. Ik weet het ook niet. Zie je maar op en wie zet hem zelf wel even op Facebook en dat komt dan even goed. Mooi, hartstikke mooi. Bill Hingen, jongens. De Hoenekop en Strawelte, de absolute primeur.